Oma Brit leest voor De Wortelkindertjes. Geschreven door Alfred Listal en geïllustreerd door Freddy Langeleer in 1926. Zeg, ken jij de wortelkindertjes niet? Die de hele winter slapen, diep in de grond waar niemand ze ziet, die kleine pittige knapen. En meisjes ook die nog kleiner zijn, maar even lief en even fijn. En als het op het aarde weer lente wordt, dan komt hun moedertje met een groot wit schort en een pasgestreken kapje. Die roept ze: wakker worden, je sliep genoeg. De wei wordt al groen en de zon schijnt al vroeg. Maak daar wat keurige kleertjes van, waarmee je fijn naar boven kan. Elk in een nieuw japonnetje naar het lieve lentezonnetje. Onder de grond zo diep, weet jij nu wat daar sliep? Kijk ze eens pikken, kijk ze eens prikken, ingestoken, doorgehaald. Zeg, kan jij zo'n naaldje stikken en precies een draadje mikken door het oogje van de naald? Kijk ze vouwen, kraagjes en mouwen, hier een zoompje, daar een plooi. Waar zou jij het meest van houden, van die gele of van die blauwe? Of vind je alles even mooi? Nu zijn de frisse kleertjes klaar, in allerhande kleuren. Moedertje moet ze keuren. Ja, ja, zo gaat het ieder jaar. Bij het eerste lenteweertje hoort toch een zondags kleertje. Een rokje van rood, een manteltje blauw. Ze vragen of het zo goed wezen zou. En moeder legt haar breikous neer. Haar bril zet ze op, want dan ziet ze meer. Kijk eens, zo zegt ze, kijk er eens aan. Wat hebben die kleuters hun best gedaan? Ze roept tot een daverend en dribbelend miertje. Ho, sta jij eens even stil, wacht eens een ziertje. Zie jij ook nog eens een foutje, dat anders moet zijn? Maar het miertje zegt, nee, het is vivalderalderafijn. De knaapjes hebben niet stilgezeten, die hebben best hun taak gekweten. Er was een heleboel te doen, de kevers wasten ze en de torretjes. Hun kopjes, vleugels en sprieten en snorretjes. Nee, maar wat een geboen. En zijn ze schoon, dan wordt, verbeeld je, elk met een kwastje of een penseeltje heel fijn beschilderd en gekleurd. O, wat een pret als het mooi lukte. Zeg, wist je wel dat er zo'n drukte daar in de grond gebeurt? Daar gaat nu de vrolijke lentestoet van grasjes en kevers en bloemen. Veel meer dan je op kunt noemen, maar elk weet goed waar die wezen moet. Op het veld, in de heerlijke zonneschijn, daar zal voor ieder een plaatsje zijn. Viooltje lief, wat sta je lang, daar bij die boom, of ben je bang, voor het slakje met zijn horens? Het viooltje zegt, moet blijven staan, kan van schrik geen stapje gaan, naar achter of naar voren. Foei, foei, roept het grasje die het ziet. De andere bloempjes zijn zo niet, die durven best te knikken. Hun klokjes bengelen heen en weer. Zij buigen met het windje neer en maken het slakje aan het schrikken. Maar de oude boom zegt, grasje, ho, ho, toen jij nog zo klein was, toen deed je net zo. Toen beefde je voor een zuchtje, voor een miertje of een mugje, voor een muisje en een pluisje, voor al wat je maar wil, zeg grasje, hou jij je maar stil. Kijk eens, daar trekt het grasje op de heldere vijverplasje het waterlelietje door het riet. Toe maar, roept vergeet me niet, want het libelletje lacht om het spelletje. Het watertorretje geeft een knorretje en het prikt grasje met zijn spriet. Uit het water, zie je niet, slaat zijn poot een klein schuimpje en het windje ruist door het pluimpje van het lange, dunne riet. Suus, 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 hoor je het niet? Hopsa, nu een dansje, zeg. O, die bolle bengels dansen als vlindertjes weg van de bloemenstengels, van de kelkjes rood en blauw. Hola, zacht wat, niet te gauw. Wat een blije blonde snoetjes, denkt de rijpe korenaar. Het kevertje op zijn voetjes vindt het dansen niets te zwaar. Sprinkhaan zegt, ik wip, geloof je? Al die kleuters over het hoofdje. Vlindertje
dat is gevlucht van je bloemenknopje, danst wat mee toe in de lucht om zo'n blij rond kopje. Hola hopsa tussen het gras, als het altijd de zomer was. Nu komen de najaarsdagen, nu waait de wind met vlagen de gele bladers af. Nu sterven bloemen en vlindertjes, nu gaan de wortelkindertjes naar huis toe op een draf. Nu hangen de rijpe vruchten, nu zien de kleuters vluchten, gauw gauw wat naar beneden, met kaarsjes in hun knuisjes. Kijk, overal waaien de pluisjes, de torretjes draven mee. En moedertje zegt, kom binnen, wat zou je nu buiten beginnen? De dagen zijn koud en kort, naar bed toe, kleine snaken. Ik zal je wel weer wakker maken, als het straks weer lente wordt.